Ja, schatje. Goedemorgen. Alles wel? Zeker! Kijk eens hier, lekker zonnetje, lekker windje, lekker werken. Ik zit daar hier ook. Het is heel, het is wel koud. Oh, maar het is heerlijk koud. Maar wat jammer dat je er niet bij bent, want het wordt zo'n leuke dag. Ja, maar ik heb ook een heel leuke dag, Bart. Ik ga vandaag naar een bruiloft, Bart. En ja, als het om de liefde gaat, ja, dan moet ik dan toch echt zijn. Hier wordt de prins, de hoeglustigheid wordt binnengehaald. Ik ga naar de Tempeliers, maak er wat leuks van. Dag, fijne dag. Houdoe, dag, hoi je. Lekker zonnetje, lekker windje. Dit is Bart Storke uit Limburg. En dit is de Brabantse Christel de Laat. En wij nemen jullie samen mee in de aanloop naar het feest der feesten. Wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk gezellig. En dit is trouwens wel vastelovend, hè? Begint dat gezegd nou al? Pak de vlag. Hier, vat die vlag. Oké, kom op, we gaan. Goedemorgen, goedemorgen. Alles wel. Welkom. Je hebt alweer fantastisch weer, hè? Wat is dat toch altijd? Ja, dat verdurven het niet anders te zeggen, hè. Ja, zeg het maar. Zeg het maar. Hier is er een Maastricht niet. Geweldig. Maar hier is het totaal dus. Hier moeten we zijn. Jazeker, kom met naar binnen. Kom met naar binnen. Ik kreeg vandaag een inkiesgebied de Tempeliers. Een herengezelschap met een rieke historie in de stad en een van de fundamenten onder de Maastrichter vastelovend. Ook het uitroepen van een stadsprins is omrand met oude en nieuwe tradities. Zo wordt er nu nog groeten onbekende in een optocht door de stad gereden met het zogeheten mombakkes. Een groep van verkleede tempeliers heeft de wagen voor om het spel krachtbied te zetten. Goedemorgen. Goedemorgen. Er zijn in totaal 36 tempeliers. Zo gaat wie de stadsraad van 11. Maar geen verre, de groep in functie draagt een rokkostuum. De anderen gaan verkleed voor de toekomstige hoegenhoeglustigheid uit. Een fijne bril in één gemaakt. Ja, dankjewel. Ja. Wat heb je een leuke truikjes aan? Wat gaat gebeuren? Het is Julia. Ja, we zijn student. Studenten? We zien eeuwige studenten zien we. We zijn eigenlijk een keer nerds. Ja, wie zit er in elkaar dan? Nou ja, goed, het thema van Barcelona dit jaar is Universiteit Maastricht. Ja, 50 jaar bestaan van de En universiteit. ieder jaar als we de prins uitholen, dan verkleien we dus in dat thema. Ja. Dus we zien een een bepaald student. thema. Ja, En dit jaar is dat aan de universiteit. En ik zeg, ik heb professoren erbij. Dus gewoon alleen een slum te kijken. Dat is les. Ja, in leven, in de hol. De carnaval hey, in Maastricht, deze schoen. Nou, gezond. Zeg je ook het bier of alleen gezondheid? Ja, we hadden geen liedjes gezongen, of waar? Daarom zien hij de Tempeliers. En je gaat er nu ook lustigheid aankondigen aan de stad, voorstellen aan de stad. Dat is het vooral eigenlijk. We noemen eigenlijk het uitroepen. Dus er heet een demaskeer, er heet een bombakkes op ieder weer dat nummer. Dat is een goede koppel. Dit is de best bewaardiging van de stad, dus niet meer zwet wie of wat. Dus ook geen interne presentatie op zoek. Dus hey, dit gezelschap wil ook kennen. Niet met wij dus. Niet meer zwet meer. Hij wordt niet eigenlijk voorgesteld. Nee, we moeten er maar mee doen. Maar dat is altijd, tot nu toe altijd goed gekomen. En aan alle carnavalsgroepen gewoon met, hè, lopen met, van de streek aan alle weken zeg maar. Ja. En achteraan een kar met de herde op en de president op en met een microfoon toch? Jo. En wat is dan die rol eigenlijk? Ja, dan probeer ik de boel een beetje op te zwepen. Hè. Met een schmik een beetje de lui aan de gang te krijgen. Heb je weer een gooien? Altijd de beste. Ja, de beste. Ieder jaar weer eens. Zingen we altijd zo'n goeie. Een gooie, maar dan zullen we erop drinken dan. Gezondheid. En terwijl de prinsenwagen wordt voorbereid, loop ik met een petit comité richting de plek waar de Tempeliers de groeten onbekenden voor het eerst ontmoeten. Maar eerst doen we een tussenstop hoe we de stadsreus tegenkomen. Een historisch figuur waarvan de oorsprong teruggaat naar 1550. Deze gigantie is in de stoet symboliseert dat de macht on het volk is. Zie je hier de toenmalige machthebbers onder de broodcreme en dat is precies wat met de machtsoverdracht door de stadsprins gebeurt. Moest hem groeten of niet? Dat is een punt. Dat is een vreugde. Dus, en dan terug dus hij nu de groetofficier van de Tempeliers. En die waren in 2018
waar dat een hommage aan... Dat is de grootste onderscheiding. Dat is de grootste onderscheiding. En die is ook extra goed voor hem gemaakt. Ja, Dat is en vandaag is het uitroep van de stadsprins. Vandaag gaat het naar de stad. Leuk hoor. En hier wordt even een kleine pitstop gemaakt. Ja, dat moet ook. En ik ineens. De route naar het begin van de optocht werd door de Tempeliers met wat omweg genomen. De pleisterplaatsen, of de heilige huisjes, wie ze het zelf ook noemen, vormen de opwarmring. En het gissen naar de prins gebeurt ook hier. Wij kennen het waren eigenlijk. Kent iedereen prins waren? Iedere Maastrichtse jong kind prins worden. Ja. Dus het is bij ons niet zo tot... Moest geen bedrijf hebben of zo. Nee, de Meer Tempeliers rangeren alle duiten. Dus er hoeft zij niks in te liggen. Echt niet, dus het kost ze geen geld. Kost ze geen geld. Iedere Maastrichtse jong kind prins worden. En gaat dat nu de ganse vasteland met of alleen vandaag? Dus met het uitroep gewoon van met en vast en om het zondags gewoon met. Dus we gaan dadelijk met z'n allen de brug over. En dan sleten we aan bij de optocht. De Tempeliers zeggen de cortège. En dan gaan we met tot op de Merit. En dan wordt daar dus een nieuwe stadsprins. En als de reus aankomt, dan is het hoe gaat het ook daar, hè? Zo goed als ja. We lopen bijna aan het eind. En dan komt de nieuwe stadsprins achter ons aan, ja. Ik zou zeggen, maak daar een leuke middag van. Ja, doe maar. Het weer is goed. De wereld is goed, ja. Maar de luid die dogen niet. Het weer is goed, maar de lui die doen het niet. Hey. Ja, van de ene kant van Maastricht, ze lopen zo via café's, heilige huisjes noemen ze dat. Hier langzaam de bruggen, van de andere kant naar de stage, want toch gaat het allemaal beginnen. We moeten doorlopen, we maken flink het metertjes, jong. Dat is goed voor de stappenteller. Kom mensen. Gezellig. Wat een weer, hè? Wat een weer. Zing je dat hier ook? Lekker zon, lekker. Kent je dat of niet? Even zingen. Ik wist het zo. Een keer, ja, niet alleen. Kijk nou. Nou Bart, waar jij een bijzondere ervaring hebt in het diepe zuiden, ga ik in dit Brabantse dorpje op de grens met Limburg dus naar een boerenbruiloft. Vandaag wordt hij in de onecht verbonden met de tot voor kort nog onbekende dorpsgenoot Angelique. En dat geeft gelijk aan dat we het niet heel serieus moeten nemen. Maar ja, spannend is het wel voor deze twee. Want zij staan vandaag, net als de Maastrichtse prins, in het middelpunt van de belangstelling. Kijk, zoals net dat wij trouwen, Tij, maar jij trouwt vandaag met jouw boerenvrouw, of hoe noemde dat? Ja, boerenvrouw, ja. Met de uitverkorenen, denk ik. Hè. Precies, maar jij bent dus ook een van de uitverkorenen. Ik ben een van de twee gelukkigen hier in het dorp. Maar ja, van wie ben jij erin, hè? Ik ben Tij van Clemens en Paula van Gogh. Uit de Meidoornstraat, hierachter, daar ben ik opgegroeid. Ja, oké, je bent daar opgegroeid, maar dit is een bijzondere plek waar we staan, toch? Dit is een bijzondere plek, ja. Mijn oma heeft hier gehad gewoon, mijn opa en oma. En die hebben hier een café gehad. En, het stamcafé het stamcafé van Marezen. Van Marezen, zeker. inderdaad. Dus, en daar woon jij nou? Oh, en ik nou ja. En daar maken we dankbaar gebruik van vandaag. En dadelijk, als je er naartoe gaat, want in het onecht, ga je naar uw wederhelft, maar in het echt hebben we al een wederhelft. Ik heb al een wederhelft, ja. En daar zijn we hier in de tuin getrouwd. Maar volgens net moeten we gaan. Ik hoor een hoop muziek. We Ik gaan, laat jou met rust. We gaan tegenaan. Dit is toch fantastisch? Heerlijk. Oh. Nou, ga net. Veel plezier, hè, Tij. En daar gaan de vrienden en familie van Tij. Op weg naar het boerenbruidje Angelique. Houdoe! Houdoe! Veel plezier, jongen! Het is toch vet cool, daar gaat hij. Trouwen. Met iemand die hij eigenlijk nog nooit heeft gezien. Ja, in een keer. Heerlijk. De traditie van de boerenbruiloft bestaat trouwens al honderden jaren en is net als carnaval onderdeel van het omdraaien van rangen en standen. En voor veel carnavalsvierders vaak een extra gelegenheid voor een verkleedfeestje. De nieuwe stadsprins gaat binnen de Tempeliers ontmoeten, hoe hij ruim een maand met op gaat trekken. En om te voorkomen dat ze ook maar gat in de gaten hebben, gaat onder de vermomming ook nog een hele oude kussensloop om zijn gezicht te bedekken.
Een keursteegeuvel in de kop, ja. Maar is het waar dat dat nooit gewassen wordt? Dat al die... Nee, dan moet het zweet van de oud mensen daarin zitten. Ja. Oh, dat zal wel lekker ruiken dan. Ja, Dat zal wel lekker ruiken. Nou ja, dat gaat snel, maak het maar leeg. En dan hebben ze het gevoel dat iedereen door de masker heen doet. Ja? Ja, en tot Dat ze die allemaal herkennen tot ze eigenlijk. zich allemaal herkennen. Maar dat is niet zo, En toch? dan denken ze, verdomme, daar staan we en die kinderen en dan rijden ze weer aan de andere kant. Geweldig. Het duurt allemaal bij het spullen. Het is echt een groot spel, geweldig. Ja. En er zit nog even het oefenen, want dat is een nieuw liedje. Dus elke prins heeft zijn nieuwe liedje als er wordt aangekondigd. Nou ja, vasteloven, en dat weet je nog niet. Ik moet dat... Wat voor auto kunt u doen dadelijk dan? Dat is wel leuk om te vertellen. Eigenlijk, juist voordat hij naartoe komt, dan leert hij kennis maken met zijn chauffeur. Oh, zijn een vaste chauffeur. Hij heeft eigenlijk een prinselijke chauffeur. Hij moet nog al die 4 weken en 3 dagen met. Alles. Ja? En het schöne is, hij levert ook zijn hoesleutel in bij de chauffeur. Oh, echt? Want de chauffeur dat iedere dag, bij iedere keer dat er een boete gaat of terugkomt, werd er de deur weer open. Dat is allemaal onderdeel van het protocol. Ook als er een putje bier in Altijd. zit. Dat gaat ook. Altijd. Oh, geweldig. Jongen. De Tempeliers hebben een lievig handboek. Maar nu even goed opletten mensen, want daar is er. En dus is het, nou ja, dus is eigenlijk helemaal niks. Want nog voordat iemand zo maar gaat zien, zit het mombakkes al op de showers van de groeten onbekenden. Hoe vanaf nu alle Tempeliers zijn snuitski proberen te ontwaren. En vergis zich niet, hè. Stadsprins van Maastricht is misschien wel een van de meest begeerde functies in deze stad. Er zijn meer dan 150 kandidaten voorgedragen. En ook al kent iedereen het weren, je moest ruim een maand vrijmaken in die agenda. En een wegen moet rusten, denk ik. Ik heb hem een handje gegeven, dan heb je gevuld bij dit, of niet? Ja, ik heb wel een idee. En, wij dan? Nee, ik wil niet zeggen. De beste. Altijd de beste. En wat zijn dan criteria hoe ze op let? Dus de boe natuurlijk, en wie er het handje geeft, maar wat nog meer? We moeten een goede Maastricht in zien. En nu hebben we nog heel veel. Dus het is altijd een heel grote zoektocht om hem te vinden. Je moet heel intelligent zijn, zeg. Ja, maar dat zijn die meeste Maastrichters. Ja, dat snap je. Daar hoef je niet bang voor te zien. Hè. En chauvinistisch zijn ze ook wel heel. Terwijl de toekomstige hoegenooglustigheid zich nog even de hang laat schudden, komt de stad ook in beweging. Carnavalsvereniging en prinsenwagens doet alle weken en natuurlijk de Zatermaniekes. Ja, vanaf het station trekt die stoet nou dadelijk hier over die brug, zo naar de markt. En iedereen is zich een beetje aan het verzamelen en opwarmen. Kijk, die Zatermaniekes zijn nog wel klaar. De grootste van de stad is Tijdevoe, hoe voormalig gouverneur Theo Bovens al sinds de oprichting met toetert. Oh, dat is haal. Is dat heel een beetje vermomming of niet? Ja, dat is gewoon een mutsje. Oh, de jas ruikt wel een beetje door het vorig jaar eigenlijk. Hè. Mensen van mij gaan, zo komt ze hem ook vinden. Tijdevoe, wie lang zit je daar al wie? Vanaf de oprichting, 1979. Echt waar? Ja, eigenlijk opgegeven haventerij, hè, zet op haventerij, maar goed. Oké. Nee, dus 79 van begonnen. Wat is er zo leuk aan het uitroepen van de prins elk jaar? Ja, eigenlijk is het voor iedereen wenen. Dus het is, eigenlijk moest het zich oplooien om naar buiten te gaan. Ja. Voor de eerste keer dan zit ik hier de zolder op. Ja, de jas dat ruikt nog goed. We hebben dit half verkleed wat nu hebt. Half verkleed? Niet iedereen al verkleed is, maar gewoon. Maar het is opwarmen. En voor ons is het een goede repetitie. Heerlijk. Ja. Wie is het met de amuzuur? Slecht. Ja, echt Ik wel. heb pas één keer een repetitie gehad. Maar niet stiekem geoefend toen, zeg. Nee. Doe dat niet. Het is mijn telefoon niet de bedoeling. Nee, het gaat hier nog lekker, hè? Georganiseerde chaos. Heerlijk. Totaal geen organisatie. Geen organisatie. En dat doe je wel. Dat is best. Dat is vast te lopen. De ouderwetse stoet met boeren en boerinnen is inmiddels bijna bij de bruid aangekomen. Ik was al ietsjes eerder om de zenuwen te Wil je er polsen. daar eentje in schenken?
Nou, Angelique. Ben er klaar voor? Ik denk het. Een beetje zenuwachtig. Ja? Eerste keer. En waar hoopt er nou van vandaag? Dat het gewoon een heel leuk, gezellig feest wordt. Mijn familievrienden, Thijs' familievrienden, kennissen. En iedereen uit het dorp die tijd en zin heeft om ons te zien. Iedereen is uitgenodigd. Iedereen is uitgenodigd. Maar waarom ben jij gevraagd? Ja, ze zoeken altijd mensen die wel houden van een feestje. Maar ook altijd mensen waarvan ze weten, die gaan nooit echt zelf vrijwillig zich aanbieden om op het podium te klimmen. Oké. Dus die gaan we vragen en dan gaan we kijken of dat die niet toch voor 1 keer buiten de comfortzone willen gaan. Maar ja, Angelique, Ja. dadelijk komt-ie. Ja, ik heb hem al gezien. Ja, we hebben al foto's gemaakt voor de uitnodiging. Oh zo, want Ja. het was natuurlijk een soort marriage at first sight. Want Ja, jullie- helemaal. Ja, toch? Nou ja, je zegt ja op vandaag, op vanavond. Maar je weet niet tegen wie je daar in de onecht ja gaat zeggen. Exact, net het mafs, married at first sight. Ja, maar echt maf. Ja, precies. Geblinddoekt, opgehaald, masker op. Je heet Jeanette. Krijg je een interview, moet je raden wie daarnaast je zit. En als je het raadt, mag het masker af. Als je elkaar aankijkt, dan ben je verloofd. Oh, dan ben je ook meteen verloofd. Ja, meteen. Bam. Ja. En welke clue gaf hem weg? Dat zijn buren gaan verhuizen, net als wij. En toen dacht jij gelijk... Dit gaat een leuk feest worden. Hier ga ik leuk feest mee kunnen vieren. Oh, wauw. Zo, moet indrinken. Nou ja, een borreltje voor de zenuwen moet kunnen, toch? Nou, op het thee. Tik Of hem dan niet achterover. altijd. Daar gaat hij. Want de stoet is aangekomen in de straat. En gelukkig is er de hartverwarmende muziek van de taairibkes, want het is verrekkers kou. Dat kan ik u wel zeggen. Nou jongens. Oh, spannend, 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 spannend. Maar zo spannend is het nou ook weer niet, want er is natuurlijk geen witte jurk en geen romantiek. Maar wel de liefde voor carnaval. Hallo! Goed. Wel een bosje bloemen en een wat ongemakkelijke omhelzing. Want ja, bij een boerenbruiloft doe je alsof. En de echte partners staan ook, net als men, buiten in de erehaag. En daar gaan ze, boer en boerin, op naar het jawoord. En dan is eindelijk ook hier in het Depenzuur de optocht begonnen. Een vrolijke bonte stoet op weg naar hun nieuwe stadsprins. Prins Rundel de Eerste en prinses Cindy en de waterhanden. En aan de andere kant van de Sint-Servaas zie ze gigantisch al aankomen. En dan weet ze, de tempeliers zijn niet wiet weg. En man, wat een prachtig weer. Dan wordt hij niet voor niks gezag gesliveneerd in een Maastricht in hier. Maar of het zo is, ik weet het niet. Maar de weergooien is in de stad vaak gunstig gestemd. Lieflui, hey aan de andere kant van de brug. Hey, is de brug. Zien een hoe genoeg lastigheid. Stadsprins, wie het nog weer? Wie zal het nog weer zien? Iedereen heeft zin erin. Maastricht is gansveerdig. Voor een propele vastenavond. Kom achter eens aan, op naar de bergen. En ja, die markt is inmiddels afgeladen vol. Natuurlijk wordt het nieuwe liedje nog eens ingezet. En dan komt garderegiment de kachelpiepers het plein opgemarcheerd. Zonder keugel, maar met een imposante era. En daar zie je komen
De nu nog grote onbekende onder een masker. Laat ik het zuren bestreek. En dan gaat er. Wie groetst er voorzien. Dan ga ik deze openbaar protocolair zitting openen. Vastelavond vierend voorlijk van Maastricht. Reurt uw trom en blaas uw dissonante toenen. Nu gaat het gebeuren. En eindelijk mag het masker af. Daar is de nieuwe stadsprins van Maastricht. Lloyd de Eerste. En of het een goeie is? De beste. Boerenbruidegom Tij en het bruidje Angelique zijn aangekomen bij de feestlocatie. En ze geven er meteen gas op. Alsof ze denken, laat het maar snel voorbij zijn. Hé, maar ze zijn al binnen. Ze zijn al binnen. Veel te snel, hè? Maar ogen gewoon naar binnen toe. Ach, en het maakt hier ook niemand iets uit. Want het is natuurlijk in een grote grap. Ook de trouwceremonie. Met een pastoor die er vooral is om het bevriende bruidspaar een beetje door de mangel te halen. Wat is het protocol vanaf nu? Nu komt dadelijk de spreekstalmeester. En als die geweest is, dan komt... Dit is de spreekstalmeester. Oké. Dus nu gaan we beginnen. We gaan beginnen. En dan, na een vrolijke rit door het dorp, met tussendoor nog een Brabantse koffietafel, gaat de ludieke plechtigheid van start. Het is mevrouw de jus, non de jus. Zoals ze in Duitsland altijd zo mooi zeggen, love is like a fart. If you force it, it will probably be shit. Halleluja! Halleluja! Nou, dan nu het onofficiële gedeelte. Ik zou jullie graag als man en vrouw verklaren. Niet dat jullie daarvoor idioot of zo waren, maar gewoon even voor de vorm. Tij, neemt gij Angelique aan als uw onwettige echtgenoot? Jazeker, meneer pastoor. Angelique, neemt gij Tij aan als uw onwettige echtgenoot? 6, 7. Halleluja! Compleet met getuigen en bezwaarmakers, veel slechte en nog heel goede grappen. U mag iets bij elkaar doen. Hartelijk Maar gefeliciteerd. zonder de kus. Want de liefde bewaren ze voor thuis en ook voor de carnaval. Kijk, en ze geven dus allemaal een cadeau dat iets met boeren te maken heeft. Dus ik heb boerinnenbier. Wacht even, als jij het niet doet, ik doe het wel. Oh, je deed het voor hem. Ja, tuurlijk. Je moet toch even het lichamelijk contact hebben. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ik wens jullie samen en ook een beetje apart een heel mooi leven hier in dit prachtige, mooie dorp Marhezen. Heeft Twan dat geschreven? Twan, kom hier dan, vriend.